Gurben stond elke keer maar weer op nummer 1. En dit hier, of dat hier, ik had weer bij squad kwam, nummer 2, Cliffs of Moor. En iedereen denkt, wat komt er nou op nummer 1? En dan krijgen we nou een dikke hit. Ik wil wel goed presteren, maar ik wie smoor. Dit wie de nummer 1 in de Frieske top 100 van 2018. Maar hoe is de kansen voor Oele Plop er dit hier heen, hè? Nou, nummer 1 zal wel spannend worden, maar nou ja, maar eens ja. Een beetje hoger als vorig jaar zullen we allemaal maar wezen, no? Hoe wie het vaart hier? Ja, ik geloof 24 hè, ergens. Dus we maken net verder als zakje, dan lezen we eraan hoe eraan, hè? Dat mag ik niet hebben. De verorings, met een soort nijerwetske platen in de Frieske top 100, binnen net Elsenien zien als haar favoriet. Maar Emel en Oele weten wel waarom zij in de top van de top 100 tusiëren. Een beetje actie in die top 100 dan net. Dan moet ik een beetje humor in daar, hè? Nou, daar ben we voor. Wie zei ze al hier even Steinland op 1? Skroot maakt er even in, op nummer 1. Nou, en Oele Plop er even in. En wie vinden Boudie Moore wel een vette plaat. Dus ik zou zeggen, mensen even stemmen daarvoor. Even een jaar, let maar jaar aan humor ha, zetten we ze in die top 100. Messenstekkers. Naast de wat bekendere noemers is er ook een upcoming artiest, drok met het bemachtigen van een plakje in de lijst. Sjoerd Jelte Vries, beter bekend als de Westerene Piraat, maar de Westereen staat in de suggestielist. Ja, wel mooi om te ontdekken natuurlijk. Dat ik net dacht. Ik zou even op Steinland stemmen. En natuurlijk nog even een PR. En toen zag ik mijn eigen naam voor de grap even op. En dan stond er Mestereen, Sjoerd Jelte Vries. En dacht ik, nou, dan moet er natuurlijk een campagne komen. Dan moeten we direct in. Als ze er op 99 komen, als het erin komt, dat ze natuurlijk machtig zijn. En de 6e wedstrijd natuurlijk ook weer met de kaart. Hij waren in die checkster deel, dus heb je woord. Nou, hoor je die van mij in? Nou, ik heb dus op nummer 1 Skroot van Steinland. Een dikke vette hit. Ooievaar van Beeldstar. Op 3 Boudie Moore van Hoenekop. Ik dikke plaat. Op nummer 4 Frederik de Zwetser. Iedereen wordt bekend behalve ik. En op 5 mezelf, want ik stem natuurlijk wel op mezelf. Ik heb me niet heel. Ik wie Smoor van Oele Plop. Dus die man natuurlijk ik ben een beetje omhoog gaan, hè. Ja, ik wil graag kans maken op het concert van de kast. Nou, 100%. Dat ze dan bij me thuis komen. Hoppa.